Frodo of the Nine Fingers. Ik word nu al moe voor mezelf. Ralph Bakshi's The Lord of the Rings kreeg nooit een vervolg. 2 jaar later kwam Rankin Bass Productions, de mensen achter The Hobbit, met een eigen versie van The Return of the King. Het laatste hoofdstuk in dit verhaal. Het wordt door fans gezien als een onofficieel vervolg op de film van Bakshi, maar in werkelijkheid was het altijd al bedoeld als een vervolg op The Hobbit. Vreemd, waarom zou ze niet het complete verhaal vertellen? Misschien wilden ze zo snel mogelijk naar de climax toe werken. We beginnen in het huis van de heer Elrond, waar Bilbo Baggins zijn 129ste verjaardag viert. Hij merkt op dat zijn neef Frodo niet alleen zijn magische ring is kwijtgeraakt, maar ook zijn vinger. Waarom heeft hij slechts 9 vingers? De minstreel uit Gondor vertelt, en hij zal die vraag keer op keer blijven herhalen. Maar eerst wordt ons geheugen over Bilbo's avontuur en hoe hij de ring der verdoemenis vond opgefrist. Jaren later arriveert Sam Gamgee aan de poort van het fort waar Frodo op de een of andere manier als gevangene terecht is gekomen. Gelukkig heeft hij Frodo's zwaard en de ring in bezit. Zal hij zijn leven wagen om zijn beste vriend te redden? Of laat hij hem aan zijn lot over zodat hij de ring zelf kan vernietigen? It's so easy not to try. It's so easy not to try. Maar plotseling beseft Sam zich dat hij de ring ook voor zichzelf kan houden. I would be Samwise the Strong. The bearer of the ring, the wearer of the ring, he hears a voice compelling him. Hij zal heer en meester over Midden-aarde worden. Of misschien is het niet zo'n goed idee. Dan toch maar Frodo redden. Less can be more, and small can be beautiful. Allemachtig. De film is exclusief reclamespotjes al 20 minuten bezig en er is nog helemaal niks gebeurd. Ze doen er net zo lang over als het einde van Peter Jackson's Return of the King. Nee echt, ik heb het geteld. Vanaf dit punt komt er wel wat beweging in het plot. Zo maken we kennis met Pippin, die samen met Gandalf meehelpt aan de verdediging van de stad Minas Tirith. Het leger van de vijand wordt aangevoerd door de tovenaarkoning van Angmar, die mij een beetje doet denken aan een Scooby-Doo slechterik. No living man may hinder me. But no living man am I. You look upon a woman. Eowyn am I. Oh ja, Eowyn. Jij bent toch... Wie ben jij? En daar heb je Aragorn, de man die koning moet worden. Omdat dat in de titel van de film staat. Ik denk dat jullie wel begrijpen waar de schoen wringt. De keuze om de gebeurtenissen op 2/3 van het verhaal op te pakken heeft ervoor gezorgd dat je helemaal niks van de personages afweet. Behalve dan de beknopte beschrijvingen die de voice-overs geven. Dit is geen film, het is een hele lange videoclip met een aantal scènes uit het boek erin verwerkt. Het is duidelijk dat ze vooral de nadruk proberen te leggen op de poëtische kant van Tolkien. Met als gevolg dat het vertellen van een fatsoenlijk verhaal wordt verwaarloosd. En bovendien zijn deze liederen, in tegenstelling tot die van The Hobbit, niet uit het boek overgenomen. Als Tolkien toen nog had geleefd, denk je echt dat hij een synthesizer mars voor deze film had geschreven? Where there's a whip, there's a way. Where there's a whip, we don't wanna go to war today. Oké, kom op, dit liedje is nogal grappig. Afgezien van de aanstekelijke nummers kan ik me echt geen reden bedenken om deze film uit te zitten. Het boek is qua toon te somber en qua plot en hoeveelheid personages te ingewikkeld om na te vertellen in een tv-special voor kinderen. Tenzij je met veel creativiteit het verhaal aan zou passen natuurlijk. De Hobbit leende zich hier veel beter voor omdat het op lineaire wijze werd verteld. En omdat je 1 hoofdpersoon had om je op te richten. Dit is gewoon een chaos. Wat mij betreft is Return of the King zowel de beste als de zwakste van de Tolkien films. Maar misschien moet ik niet al te kritisch zijn. Afgezien van een aantal veranderingen in de personages, zoals Sam die Frodo in de steek laat of het volledig weglaten van Legolas en Gimli, zie ik niet echt een belediging richting Tolkiens werk. Geen Legolas betekent ook geen absurde stunts op de rug van een olifant. Jij vuile opschepper. That still only counts as 1! Je kunt de film opzetten als achtergrondgeluid of om een kleuterklas 1,5 uur bezig te houden. Hoewel, ik denk dat de meeste kinderen zich behoorlijk zullen vervelen. And if you keep the Book of the Hobbits as Frodo asked, ages from now, when your stories are still told, there'll be those humans who might well wonder, is there Hobbit in me? Is there? Oh, wat vet! Dus wij mensen hebben een beetje Hobbitbloed in ons. Wat jammer dat ik niet in Midden-aarde woon. Another rodent is out there, spreading terrible rumors and hacking emails. Yes, and I'm afraid the news gets worse. The creature doing this, Lemmywinks, is your brother, WikiLeaks.
phone hacker with a heart of doom. Everyone knows the Gerbil King, but no one ever speaks of Limmy-Winks' brother, the evil WikiLeaks. Once again, WikiLeaks is trying to wreak havoc on our world. Only you can stop him, Lemmy-Winks. Lemmy-Winks, king of jabbers, stop your brother of doom.